Na jaren in de Schouwburg het Liedjesfestival te hebben gehouden, moest de organisatie dit jaar noodgedwongen uitwijken naar een andere locatie. Deze werd gevonden bij Hotel Asteria. Zaterdagavond gingen hier de 11 geselecteerde liedjes in het heetst van de strijd, de battle, voor een plekje op de CD met elkaar aan. Nadat de 4 winnaars van vorig jaar hun liedjes nog een keer hadden laten horen, was het tijd voor de eerste ronde. Na 15 jaar afwezigheid deed Doe maar 6 het spits af met het liedje Onze Lieve Heer en mochten zij als eerste over de rode loper naar de bühne. Kussen in de hand, de Bijbel weet. De lieve Heer, wat bellen wij nog meer. En met de levenslied zal het zo eeuwig zijn. Niet alleen de locatie was anders, ook de voorzitter. Het stokje is dit seizoen overgenomen door Paul Rutte. Voor hem was deze editie vooral een overbruggingsjaar. Nou, omdat de Schouwburg, waar het Liedjesfestival eigenlijk al sinds jaar en dag plaatsvindt, natuurlijk volop in verbouwing is. En ja, wij zijn gaan kijken van welke locatie zouden wij dan dit jaar het Liedjesfestival mooi kunnen huisvesten. En ja, we zijn in contact gekomen met Asteria en dat contact is eigenlijk zo goed bevallen. Wederzijds, alles loopt lekker soepel in de samenwerking en wij zijn daarom heel blij dat we bij Asteria zijn uitgekomen. In principe gaan we natuurlijk volgend jaar weer terug naar de Schouwburg, ja. In de Green Room konden de deelnemers de verrichtingen van hun concurrenten volgen. Naast Nevenijn, de winnaars van vorig jaar, kwamen er dit jaar ook debutanten, nieuwe groepen en oude bekenden het podium op. En volgens de artiesten was het een zeer sterk deelnemersveld dit jaar. Nou, ik denk dat het niveau wederom weer hartstikke hoog is en hartstikke goed gaat. Dus ja, ik denk dat we met z'n allen weer heel erg trots kunnen zien op wat er vanavond weer allemaal gedaan werd. Oké. Ja, het zijn allemaal mooie liedjes, gelovend. Het is echt, concurrentie is moordend, om het zo te zeggen. Moordend. Concurrentie is zwaar. Ja, dat is... Wij laten ons niet uit het veld slaan. Is dat de eerste keer dat jullie meedoen hier in Verrij? Ja, dat is de eerste keer. Het was heel spannend straks, maar het was echt geweldig. En hoe bevalt dat? Ja, fantastisch. Ja. Als je zo geluisterd hebt vanavond, wie wordt er winnaar, denk je? Ja, ik vind het favoriet toch Neven en weer. Dat vond ik wel een heel lekker hosnummer. Jullie doen dus voor de tweede keer mee. Deze keer. En hoe bevalt dat ten opzichte van de eerste keer? Rustiger. Ja, je bent iets minder zenuwachtig, want je weet wat er gaat komen. Maar het is elk jaar, ja, het is gewoon weer super leuk en heel gezellig vooral. Is de zaal waar jullie nu moeten zingen van invloed op het liedje of op de sfeer? Is dat moeilijker dan in de Schouwburg? Nee, de sfeer is net zo hetzelfde. Alle mensen zijn gezellig. Ja. Hoe was het de eerste ronde? Het was hartstikke mooi. Warm. Het is toch warm binnen, maar het was wel fantastisch om te doen. Hartstikke mooi. We hebben gelachen. Je hebt het misschien niet gezien. We hebben toch gelachen. We hebben een mooi nummer gezongen, denken wij. Wij denken dat het mooi overkwam. En ik hoop dat het publiek dat ook vond. Alle prestaties werden onder toeziend oog van de vakjury gevolgd. De 11-koppige jury bepaalt samen met het publiek de uitslag van de avond. Bjorn en Mieke, die in 2012 het festival met Os Bestaan wisten te winnen, zaten dit jaar zelf achter de jurytafel. Nu aan de andere kant van de tafel. En hoe bevalt dat? Nou, ik heb in 2011 ook in de jury gezeten. En dat is vandaag op de kop af 5 jaar geleden. En toen werd ik zo enthousiast dat ik zei, nou wil ik er zelf staan. Dus het is ja, superleuk om daar weer terug te zitten natuurlijk. Ja. En wat is nou het niveau van vanavond? Kunnen jullie daar een beetje van vertellen? Het zit heel dicht bij elkaar. Dat is hetgeen wat het meest eigenlijk opvalt ook in het eerste juryoverleg wat we gehad hebben. Er zit niet echt een uitschieter naar beneden in. Nee. Het is redelijk aan elkaar gewaagd, dus dat maakt het heel erg moeilijk voor ons. Zitten er volgens jullie LVK-waardige nummers bij? Altijd. Absoluut. Het is toch altijd een beetje, het is nu met een band en vaak zie je dat als een arrangement, als er een arrangement echt gemaakt is en het wordt in de studio opgenomen, dan krijg je opeens zo'n ander nummer wat nog meer gaat leven. Maar er zit zeker potentieel in. Ja. Hebben jullie zelf nog plannen om
richting het LVK iets te doen dit jaar? Wat zullen we doen? Maar vooruit te maken. Ja, er zit wat Ja. in de pijplijn, dus Ja. nee, wij, net als vorig jaar, rond, wat zal het zijn? Ik denk rond medio, eind november, dan horen jullie van ons. Maar dan hebben jullie, als ik het goed begrepen heb, behoorlijk wat concurrentie vanavond. Zeker weten, maar dat is goed hè, houd ons scherp. We maken onze borst nat. Na 2 ronden, waarin alle liedjes de revue passeerden, kon het nagelbijten beginnen. De jury had haar punten vergeven en ook de stemmen van het publiek waren geteld. In de greenroom steeg de spanning toen de eindbalans werd opgemaakt. Na het tellen van alle lijstjes bleek het enorm dicht bij elkaar te zitten en moest presentator Bas Linssen met het eindoverzicht het verlossende woord brengen. Op nummer 11. Met 123 punten wist Pruufbaar met het liedje Gewoon omdat het kan het festival te winnen. Hoe voelt het? Ja, wel leuk. Ja, heel goed. Heel goed. Hadden we toch niet verwacht? Nee, Nee, dit hadden we echt niet aanzien komen. Echt niet. Nee. Wij zeiden, oké, eerste 4 en als het de 4e plek is, dan gaan we voor, ja, dat is... En ja, als het 6 was geweest, was het ook goed geweest. Hebben we ook een leuke avond gehad. Maar ja, mijn dat hadden we hemel. niet, Nee, dit snappen we niet helemaal. Ja, maar goed, jullie hebben natuurlijk toch met z'n tweeën en ook Tamara zeker een stukje ervaring op dit gebied. Hè? Ja. En wat verwacht je wat er nu op jullie afkomt? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk eerst een goede afterparty. Ja, dat denk ik ook. Een goede afterparty is even de eerste stap en dan zien we wel. En dan zien we wel. Maar ik denk dat we een podium op moeten Denk ik ook. Naast de winnaars, Tamara en Stef Konings, wordt de cd gevuld met de debuterende boyband Kies met Krut. Lisanne Arts pakte de 3e plaats en Gen 4 en Heaven 1 haalden allebei evenveel punten, waardoor er geen 4, maar 5 nieuwe nummers op de cd komen te staan. De cd zal op 13 november tijdens de Hazenpijper aan het publiek worden gepresenteerd. Maar voor het zover is, hier alvast een voorproefje. We hebben een vat vol vasteloven en dan kriegen we niet leeg. Een week het echt al op de mooien, maar er is nog weer weg. Moet je gaan er nog maar open en geef er nog een vet. We hebben een vat vol vasteloven en dan kriegen we niet leeg. Vasteloven, en werd speciaal gebrouwd. En het flink liggen riepen in het rookstoel eikenhout. En lukt die dan eens over, dan de weerwaffen. En verducht ik goed aan blozen, dan
goede weg. Roesje gaat nu nog maar open en geeft hem nog een weg. We hebben een wat vol vast te lopen en dan kriegen we niet leeg. Hey! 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 Straks werd die gesloten, maar wij willen nog wel meer. In een mooie zinnigheidje, dus wij willen nog een keer. En kom maar, we gaan allemaal klappen. Hey, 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 hey. We hebben een vat vol vaste loven en dan kriegen we niet leeg. Wij gedachten op een mooie, maar dan is nog weer weg. Een bosje gaan er nog maar open en geeft hem nog een weg. We hebben een vat vol vaste loven en dan kriegen we niet leeg. We hebben een vat vol vaste loven en dan kriegen we niet leeg. Dank jullie wel! Dank je wel! Je weet hoe het gaat met die dolle dag, gewoon mooie bakstuk in de kraag. Dochter op de handen zie je wisten, met die brennende lol, hij en die alles gekund. Op en uit zien we weer goed uit, fietsen gaat maar niet al te lang. Reden toch weer in de struik, ik vroeg hem nog gewoon op een zuid. Komt-ie! Weten wat het met ons is, wij blijven al te lang. En merken is het zeker, krijg hetzelfde zien wij. Maar bij jou is het toch zo vaak. Weten wat het met ons is, wij kunnen echt niet gewoon. Wij vinden dit zo schat. En of het nu is het met ons al gedaan. De dag erop, ik kom op een neo's, want die zijn niet kapot te kneden. De eerste keer aan de nog een nee, maar de nugste keer, dat is lang geleden. Want die wist het gaat het verrekt die jongen, pak maar wat heen. En nu is hij weg en net als ik begin, hoe met degene, dus kom er bin, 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 bin. Oh, weten wat het met ons is, wij blijven al te lang. En nergens is het zeker, krijg hetzelfde zien wij. Want bij jou we zien toch zo vaak, weten wat het met ons is, wij kunnen echt niet gewoon. Wij vinden dit zo schat. En voor nog een minuut is het met ons al gedaan. En dan gaan die allemaal klappen. Weten wat het met ons is, wij blijven al te lang. En merken is het zeker, krijg hetzelfde zien wij. Want bij jou we zien toch zo vaak, weten wat het met ons is, wij kunnen echt niet gewoon. Wij vinden dit zo schat. En voor de halve minuut is het met ons al gedaan. En de laatste keer, voor de halve minuut is het met ons al gedaan. Dankjewel! Dankjewel. Zoals ieder jaar, allemaal weer daar, vastelovend in ons hooi, steeds een reunie, met mij grats en blie, is voor mij de grootste
dans met mij en al mijn compagnie. Ik proef, ik lach, ik straal en dan ging dit maar nooit voorbij. Er werd hier flink gevierd, geen man en lametiert. Ik proef, ik lach, ik straal en dan dit mag echt nooit voorbij. Sfeer is heel apart, muziek lekker hard. Ik ben nou tot vulling staat. Gooi mijn durf dat klinkt, iedereen den drinkt. En ik zing in plaats van praat. Kom hier en dans met mij en al mijn compagnie. Ik proef, ik lach, ik straal en dan ging dit maar nooit voorbij. Er werd hier flink gevierd, geen man en lametiert. Ik proef, ik lach, ik straal en dan dit mag echt nooit voorbij. Kijk ons samen, allemaal samen. Rooi zo'n klein woord dat iets heel goeds betekent voor mij. Kom hier en dans met mij en al mijn compagnie. Ik proef, ik lach, ik straal en dan ging dit maar nooit voorbij. Er werd hier flink gevierd, geen man en lametiert. Ik proef, ik lach, ik straal en dan dit mag echt nooit voorbij. Ik proef, ik lach, ik straal en denk, dit mag echt nooit voorbij. Lisanne Arts, de reunie. En we draaien met die en deur. Geweldig die sjaaltjes allemaal, fantastisch. Kom lekker naar voren met die sjaaltjes. Ja. Doe het dan maar lekker met. Het is zaterdagmorgen, wij zien vroeg op, hebben een spekschaal aan en een hoed op de kop. We vullen de testen met jeger en bier, op weg naar het dorp, voor spaas en plezier. Toen stonden wij vooraan op het plein, gezellig bij de hoedje, maken plezier en gein. Wij zingen het hardst en wij doen het mapst, nog even en het dak gaat eraf. Dan gaan we proosten met z'n allen op de mooiste tijd van het jaar. Dan gaan we 4 dagen lekker knallen, want wij zien al het hele jaar kloor. Want wij gaan drinken, laat de glaas maar klinken. Wij gaan springen, als ze 4 dagen lang. We gaan plezier beleven, want de 4 dagen alle scherpen stond bij elk feest op de eerste rang. Want wij gaan drinken, laat de glaas maar klinken. Wij gaan springen, als ze 4 dagen lang. We zijn gek en willig en gemeen, we gaan gewoon een keer. De volgende morgen staan wij vroeg paraat, mergens vroeg bij de optocht, neven de straat. De ene lust, de ander geen alcohol, en de ander schenkt zijn glas al goed vol. Of bij de bruiloft in het Rozenland, iedereen doet net, niemand blijft aan de kant. Het is hier een goed feest met alles erop en eraan. We willen wel eens kijken wie ons mee aan de kant. Dan gaan we proosten met z'n allen op de mooiste tijd van het jaar. Dan gaan we 4 dagen lekker knallen, want wij staan al het hele jaar klaar. Want wij
klinken. Wij gaan springen, onze 4 dagen lang. We gaan plezier beleven, want de 4 dagen alle scherven stonden bij elk 4 stond een restaurant. Want wij gaan drinken, op de glas van klinken. Wij gaan springen, onze 4 dagen lang. Wij de gekken willen geen gemier. We gaan gewoon een keer. Aan het einde van de avond wil iedereen naar huis. Wij zijn schor van al dat kriezen, maar geven nog niet thuis. We vatten nog een pilsje, stappen nog 1 keer op de bank. Op de laatste mooie momentje trekken wij een keer de kop. We gaan allemaal zakken, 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 zakken. Want wij gaan drinken, laat de glaas maar klinken. Wij gaan springen, onze 4 dagen. Daar gaan wij! Op de 4 beleven, op de 4 dagen alle scherven stonden bij elk 4 stopt de restaurant. Want wij gaan drinken, laat de glaas maar klinken. Wij gaan springen, onze 4 dagen lang. Wij de gekken willen geen gemier. We gaan gewoon een keer. We gaan gewoon een keer. We gaan gewoon nog een keer. Kies met Groeten nog een keer. Dankjewel. En dan de nummer 1 van de CD van 2016-2017. Zij hebben de beker gewonnen. Proef maar gewoon omdat het kan. Ik zie ze wel eens vliegen, de wond is tot goed gek. Maar bij een Polonaise en ding schiet mij toch maar lek. Een week achter vreemdeloer, ik smeken naar de tiet. En 3 etappes 4 ben ik al mijn vrienden kwijt. Zonder te kijken volg ik ieder ander blind. Het verrekt die vreemde werd, wie nee je beste vriend. Soms moet het niet winnen, om alles maar te snappen. Durven willen we het zien, alle lekker ruten wat te klappen. 1, 2, 3. Gewoon omdat het kan, vastelovend pagen aan. Geen mening en mich, geef u vastelovend nu gezicht. Gewoon omdat het kan, vastelovend, daar hou ik van. Het is niet te geloven, ik werk knettergek. Zeg met tieners vliegen in mijn bier en donner in mijn nek. De joekskapeller, dikke trok met keihard in mijn boer. En de blozers overtreffen al het slapje al de hoer. Ondanks dit alles zien wij uit van de partij. We lopen liever neven dan netjes in de ring. Geniet en pluk vandaag, al is het leven niet te snappen. Durven willen wij het zien, alle lekker ruten wat ik wou. Gewoon omdat het kan, vastelovend pagen aan. Geen mening en mich, geef u vastelovend uw gezicht. Gewoon omdat het kan, vastelovend, daar hou ik van. En wij gaan zakken! Hier op deze aardkloot, kom maar, gut van en nog een alles beetje mis. bier. Maar één ding is zeker, ja zeker vast beslist. Was elke pessimist een echte carnavalist, dan was er een stuk minder ellende. Gewoon omdat het kan, vastelovend pagen aan. Geen mening en mich, geef u vastelovend uw gezicht. Gewoon omdat het kan, vastelovend,
van